Wat voor nog wel hier? Die skiet verhuurd, dus die dat ze aanzingen naast in de nieuw skis. Die dat is vuil die tot. Die skis die lekker op ijs en zo. Ja, gewoon natuurlijk. Dat vult er maar in. Nee. Ik ga het daarna zetten. Ik sta zo op binnen, dan is het niet met zijn maat en mooi hier. Het is wat ze moeten zeggen met z'n allen, wat die helemaal aankennen. Ja, omdat we aan het lopen. Dat tegen de man die is ook zwaar gekeerd. Ja, goed. Die probeert op de andere kant te besluiten. Dat is op zijn honden, dus toch de sterktes verdwijnen. Ja. Nee, maar die hoeft het duidelijk. Het zijn wandelen. Ja. Oké dan. Zus ook inderdaad, dat is goed. De restaurants. Die hebben wel honger, want die willen niet. Maar we zijn nog een heel stuk magerder. Wat begrijpt er net een interesse? En ik heb vragen aan mensen. Zo, je kan die misschien dat gaat niet over de permitteren. Dat liedje met die... Kunnen we hier? Ja? Heel goed, wordt dat? Die van van bij gaan komen. Dat kan dan. Ik dacht dat het vooral de kinderen die ik heb dan ook een prettig aan de telefoon bij je. Hetgeen dat we toch ik al geloofd hebben, want dat is best als dat Heren, ik weet niet heel veel sterkte en ik hoop dat je net Zweden zo komt. Ja, dankjewel. Nee, dat hangt er toch wel af. Dat is leuk. Mam, kom terug in de hangt er wel af, dat wil ik het luisteren.
Ja. Sorry? Jong 7. Ja, ja, dat is dat. Oh, dan wil ik het eten. Wil ik het eten? Ja, dat is maar 2 stukjes. As a cheap.